Ben kon deze week een 3-daagse voetbalclinic volgen bij VV Marum. Natuurlijk een heel slecht seizoen, gewoon, dat weet iedereen. Aan het einde van het seizoen dat was gewoon jammer, wat het zo rennen maar. Hoor hebben we altijd hele mooie eindes, maar voetbaldagen en dat soort dingen, toernooien, et cetera. We beginnen ook in een clinic. Er waren verschillende activiteiten organiseren. Nou, je gebeurt van alles, hè. Dat zie je wel met zinnen. Je wilt voetballen, je wilt wedstrijdjes houden in je je wilt techniekdingetjes houden, je wilt allerhande dingen die met voetballen te maken zijn. Ik vind het wel leuk, want nou kunnen we meer bij hen aanloeken van het is superleuk. Eerst een paar dagen dienen we een beetje trainen en dan volgens mij gaan we een beetje spultjes doen en zo. Nou, de sfeer van de vereniging is hartstikke goed. Toen we deze dagen opzetten, omdat ik graag doorleden. En met name die ploeg die ik train, de J.O. Sontje, nou, die heeft in grote getalen geholpen. En die ben er van mij die ik weg voor de begeleiding. Wat ik zelf belangrijk vind in deze is dat we helemaal de jeugd, dat we ze bij betrokken houden. Dat ze jong op voetballen komen. Dat ze bij een warme vereniging komen, dat ze hun welkom vieren. En daar hebben deze dagen ik voor.